Zonder Marie van Rhenen zou Bergen aan Zee überhaupt niet bestaan hebben. Dus het is al heel bijzonder dat zij het allemaal gedaan heeft. Marie van Rhenen is heel belangrijk voor onze gemeente, omdat ze eigenlijk samen met haar man een heel belangrijk deel van wat we nu nog elke dag in dag uit zien in Bergen heeft gecreëerd. Werk was heel belangrijk voor Bergen en zeker voor Bergen aan Zee. Want zij is de initiatiefnemer geweest om Bergen aan Zee te stichten. Ook het feit dat je via de zeeweg, als je met de auto gaat, de enige manier is om hierheen te komen, die is samen met een landschapsarchitect door haar ontworpen. En je krijgt dan meteen een blij gevoel, alleen al als je die weg overrijdt, omdat het de allermooiste weg is van misschien wel Noord-Holland. Ik hoop dat de inwoners zich kunnen indenken dat we anders in een natuurgebied stonden in plaats van in een dorp.